Hoe goed ben jij in puzzels? Hoe goed ben ik in puzzels? Geen idee. We gaan het zien. We gaan vandaag wat puzzels oplossen en dat doen wij in een game. We gaan Lego Brick Tales spelen en zien hoe slim ik ben. Oké, we zijn in de jungle. Ik zie hier een lieve heersbeestje. Een beestje. Ik zie hier gras en aarde. En we gaan kijken wat er met dat vliegtuig is gebeurd. We moeten hier iets bouwen om daar op te komen. Laten we dat eerst doen. We hebben veel van dit soort steentjes. Dit zijn allemaal, even kijken hoor, even inzoomen. Dan kunnen we het beter zien. Ik probeer maar even iets. Ik probeer even alles onder elkaar te doen. Hebben we genoeg steentjes daarvoor? Is het zo simpel als ik denk? Ik denk wel dat het zo simpel is als ik denk. Ik denk dat dit wel goed is zo. Even kijken hoe dit gaat. Het is ook bijna goed. Kijk, we moeten niet vergeten hier iets tussen te doen. Zonder problemen komt hij erop. Dan is het ook goed genoeg voor ons. Dan gaan we door naar de volgende puzzel hier. Hier moeten we een brug bouwen. Laten we dat doen. Waar hebben wij in godesnaam dit soort dingen voor nodig? Kijk, het probleem is dat niks op iets anders kan steunen. En we kijken even wat we kunnen maken alleen met een paar van deze planken. Kijk, we komen zo natuurlijk al een stuk dichter bij het midden. Ik probeer het gewoon eerst op de allersimpelste manier. Want als dat werkt, waarom dan moeilijker doen? Ik weet niet, dit is niet super elegant, maar kijk, als het werkt, wie ben ik dan om te zeggen, hey, we moeten het anders doen? Nu krijg je ook misschien een beetje inzicht in hoe ik zou bouwen en waarom ik docent ben en geen architect. Deze hieronder, kijk, waarom doe ik die hieronder? Omdat ik denk dat dit kan stoppen. Is dat ook zo? We zullen zien. Want dan zou het zo simpel zijn als dit. Even kijken, gaat dit mis of gaat dit goed? Oké, maar het gaat wel bijna goed. Dus misschien als we het in het midden wat steviger maken. Zo, doen we deze eronder. Zo. En misschien nog wat extra stevigheid hier bovenop. Ja, ik denk niet dat we dit nodig hebben. Kijken of het nu wel goed gaat. Zo simpel is het, mensen. We gaan de brug over. Dit moet mij nu ook houden. En ik ben aan de andere kant. Oké, naar onder. Wat is die blauwe pijl? We moeten die kant op, denk ik. Want hier kan ik niks doen. We zijn in ieder geval onderweg. En we moeten iemand redden. Dit ziet er spannend uit. Maar daar kunnen we nog niks mee. We gaan de puzzel zoeken. En de puzzel is hier beneden. We moeten deze hele constructie, dit platform, sterker maken. Even kijken, wat hebben we hier? We hebben een platform dat zweeft. En we hebben een hoop stukjes die wij kunnen verbinden daaraan. En ik zou niet weten waar we dit voor nodig hebben. Maar goed, we gaan zien. Ik begin even heel simpel. Zo, ik wil gewoon even kijken hoe ver ik kom met deze blokjes van 1 nop. Oké, die zijn op. Dan gaan we verder met 2 noppen. We bouwen van boven naar beneden. Dat vind ik makkelijker. Ik vind dat we al mooi op weg zijn. Dit gaat niet. Dit past niet zo. We moeten dit samen laten komen om hierop te rusten. Ik dacht dat ik slim was. En dat ben ik ook. Maar we maken allemaal fouten. We moeten vanuit dit punt werken. Even terug naar de tekentafel. Ik denk dat we zo'n veel stabielere toren krijgen. We moeten alleen even zo kijken of dit wel stabiel genoeg is. Want heel stabiel ziet het er niet uit. Ik weet niet of ik hier zelf op zou lopen. Even kijken wat hier gebeurt. Even wachten. Perfect. Heb ik iets moois gebouwd of heb ik iets moois gebouwd? Ik heb een zweep gekregen. Daarmee kan ik op hogere plekken terechtkomen. Nou, dan moeten we dus weer door. Hier naar het zweeppunt. Hup, met spatie gaan we naar boven.
lopen we langs de afgrond hier een grot in. En dan zijn we in de grot. Hier worden we tegengehouden door bomen en daar kun je niet langs. Je ziet dat het een heel dik bos. Dan gaan we deze ladder op. En nu opzij met die bomen. Hop, weg bomen. Nu kan ik dit kapot maken. De bomen omverhalen. Dan wil ik ze ook allemaal kapot maken. En dan hebben we hier een schatkist. Open maar. En daar vinden we bananen natuurlijk. Want die had ik nodig. Nou ja, na een tijd in de jungle krijg je honger. Krijg je honger. Gaan we weer terug met de bananen. Weer naar beneden met onze zweep. En daar kunnen we ook iets doen. Hier kan ik natuurlijk ook gewoon op de grond springen. Zo, en ze kapot maken. Dan hier eens aandraaien. Zo, en dan kunnen we daar onderdoor naar de andere kant lopen. Dan mogen we hier weer iets bouwen. We moeten nog een aap hier tegenover maken. Oké, gaan we dat doen. Maar één aap staat die kant op, één aap moet deze kant op komen te staan. We beginnen misschien even met de voeten. Ik denk dat dit zo hier de voeten moeten worden van de aap met zijn knieën. Daarachter zit zijn kont. Kont van de aap is dit. Zo om, denk ik. Dit is gewoon een beetje kopiëren van wat we hier zien. Armen hier, maar dan andersom. Zo heeft hij zijn armen voor zich. Zijn schouders daarachter. Even kijken, moet ik hem wel goed zetten. Dan zijn hoofd. Dan heeft hij eerst daaronder zijn mond. Zo. En daarbovenop zijn ogen en zijn oren. Dan hebben we twee mooie apen. Alleen die kijkt wel een beetje de verkeerde kant op. Ik zie hier nog een wiel om aan te draaien. Dan zetten we deze aap ook zo neer. En dan gaat natuurlijk de deur open. En dan kunnen we naar binnen. Om te kijken wat voor avonturen ons daar wachten. Weer een ladder, daar klimt hij snel op. Oké, gaan we wel hierheen, want dit beweegt. Dat moet goed zijn. Hier een mooie stok, maar wat we daarmee kunnen, geen idee. Dit is natuurlijk onderdeel van het vliegtuig dat hier is neergestort. Hier mogen we weer iets maken. Laten we dat doen. We beginnen hier en we moeten hier een soort trap maken dat we hier opkomen. Even kijken, ik moet het hier aan vastmaken, dus ik zorg eerst voor een beetje houvast. We kunnen in ieder geval hierin even wat van deze plankjes kwijt, zodat we houvast kunnen creëren voor een soort van ladder of trap, denk ik. Hier ook meteen even twee van deze latten in, deze platte latten. Nu is er wel een groot verschil in hoogte hiermee. Dus misschien doen wij even deze dikke hierin. Dan is het verschil in hoogte minder groot. We gaan proberen hier even iets op te bouwen, zodat wij er direct op kunnen. Ik maak eerst even op de meest simpele manier een bouwsel. En dan gaan we kijken of dat blijft staan. Het moet natuurlijk wel stevig zijn, want als het in elkaar dondert, dan hebben wij er niets aan. Ik heb vroeger wel veel met Lego gespeeld, dus ik weet een beetje hoe dit werkt. Een klein beetje. Hoe je dingen stevig kunt maken. Maar aan de andere kant was dat ook een lange tijd geleden. Kijk, je kunt alvast even checken hoe gaat deze robot hierop. Het lukt, alles blijft staan. Dus so far so good. Alleen nu moeten we daar natuurlijk nog bovenop komen. Dus het moet nog iets groter worden. Of iets hoger in ieder geval. Misschien kunnen we hier nog iets opbouwen. We kunnen het natuurlijk allemaal veel mooier maken, mensen. Maar daar zijn we hier vandaag niet voor. Hij moet gewoon hier bovenop komen. En ik denk dat dit eigenlijk al genoeg is. Komt hij daar bovenop? Ja, succes. Hier is nog een geheimzinnige grot. Ik zie een pijl die kant op, maar hier is ook een grot. Gaan we even kijken in de grot. Hier is de bananenkoning. Wat kan ik doen met mijn bananen? Ik kan andere kleding kopen voor bananen. Ik denk dat we wel een helm nodig hebben. Want dat kan je beschermen tegen dingen die vallen. We willen er meer uitzien als Indiana Jones. Ja, natuurlijk. Dat pakje dat ik nu aan heb is een beetje
Vies. Oh wacht, ik had al veel andere kleding. Nu heb ik bananen uitgegeven om kleding te kopen die ik niet nodig had. Het voelt een beetje als hoe dat in de realiteit ook gaat bij mij. Veel dingen kopen die ik niet nodig heb uiteindelijk voor bananen. Misschien wil ik gewoon wel iets anders dragen. Misschien een beetje een leuk kapsel. Dat is wel heel spannend. Kijk, lange blonde haren als een echte Hollander met een mooie snor. Zo, nu kunnen we weer verder. Je moet er wel goed uitzien terwijl je de jungle verkent. Oké, we moeten iemand redden. Hier zo kunnen we hierbij naar boven. Hier ligt iets. Dat nemen we mee. Dat hebben we vast nog nodig. Kunnen we hier achterlangs. Ja, hier onderdoor. Oh, die hadden we ook nodig. Dan kunnen we nu iets bouwen. Als eerste plaatsen we de stoel in het vliegtuig. Dan moeten we het vliegtuig zelf maken. Hoe maken we dat? Nou, we hebben eerst even misschien hier wat ruimte op nodig. Hebben we ook vleugels nodig? Ik zie nergens vleugels. We zetten eerst aan de zijkant even 2 grote stenen neer, zodat we daar iets op kunnen bouwen. We moeten een stabiele vlieghoogte bereiken, maar wat is dat? Nou, dat past hier niet, dat past hier wel. Laten we 2 lampjes erop zetten, gewoon omdat het leuk staat. Dat staat hartstikke leuk, kijk maar. Weet je wat, we zetten de lampjes gewoon lekker achterop. 2 rode in het midden. Ik weet niet wat de codes zijn voor vliegtuigen of helikopters qua lampen. Ik weet niet wat de regels zijn. We maken gewoon onze eigen regels hier. Het is de wet van de jungle. Wie maakt ons wat? Het wordt geen mooie helikopter, maar dat is niet het belangrijkste, denk ik. Als hij straks maar vliegt. Even kijken of deze al kan vliegen zo. En klaar is Kees. Nou, eind goed al goed. Hoe gaat dat verder in de jungle? Wil jij dat weten? Laat het mij weten. Gaan we verder met dit avontuur of niet? In elk geval niet vandaag. Tot de volgende keer. Doei!